an immers haris och seachcanin atá le marciach. Cumi IT súl arfan leine? Mairid futi tusse brian ri muintir a radio. Lik fys rodje had de gra amarach. En je zit met fiancé? Tafel even verwijzen. En ik jaren. Gats me fiancé. Nou ben ik ook Susie. En je nog pian. Chris, ik kom Jansen. Ik kan het gelezen. En Kjera fiancé. Maar fiancé, sorry je. Beetje dat jaren ram, gaan je nou nog pian, ga ik juist geloor. Kijk naar de smeunig ik representen van Chris. Hij vier weer skarrig. Hij jullie hé? Ik jullie Chris aan ze. Och, ga ik ook, hij is je post, ga ik juist geloor. Zie je pian wat je jaren? Ik is zo'n overgoriken, laat ik je mersen. Ik is smeunig. Jo, misschien mag groken naar Chris. Oh, gaan je first de Susie. Bisher haar hangel waar ik een piano is onmogelijk. De gatje misje geelde kriegen. Ik is een piano sorrytje. Shin akkewe me ha. Een kisten? Nach lis nach lokale dollar dat Regenes Chris. Vim misje sokkerig. Gaan je laun ach piano. Piano, soerig, seur. Gleva. Je zit aan de jaren pot, Chris. Nee. Luister aan Jansen. Luister aan Jansen, sorrytje. Oké, heb jou nog een thanks.